Kijk, ja, luister, de mensen vragen me... Hier, vanavond hebben ze me nog gevraagd. Ze zagen die dingen staan voor de televisie. En zeggen ze, waarom kom jij zo weinig op de televisie? Zeggen de mensen uit de zaal. Nou, weet je waarom, mensen? Omdat ik het niks vind. Luister, theater is theater. En televisie is televisie. Allebei prima dingen, maar je moet ze niet door elkaar halen. Kijk, zoals u hier zit, mensen, kun je niet vergelijken met mensen die naar die doos zitten te kijken. Kan niet. Stel je voor, er zit er eentje naast je, nu op dit moment... En die zegt opeens, nou, ik ga naar bed. Dat kan toch niet? Ja. En dan zeg jij, ach, blijf nog even. Nee, ik ben zat, ik ga naar bed. Ik ben zat. Kijk, ze vragen me zo vaak, meneer Hermans, wilt u in een paneel zitten? Nee, ik wil niet in een paneel. Wat moet ik in een paneel? Nee, kijk, ik heb niks tegen dat ding, helemaal niet, want we hebben het nodig. En er zijn ook prachtige artiesten op de televisie, dat weet ik allemaal wel, dat weet ik wel. Maar kijk, sommige mensen kunnen dat instrument niet bespelen. Het is een instrument. En daar moet je mee omgaan, dus met een klarinet of met een piano. Af en toe zo eens een beetje spelen. Maar je moet niet de hele avond blijven liggen. Ik kijk wel eens die huizen binnen daar, waar ik woon daar. En dan zie ik die mensen liggen s'avonds. Nou ja, dat is gewoon... dat ligt er op een hoop zo. En ze knijpen je er nog af ook, hoor. Kijk, en weet je wat het is? Je hoeft zelf niks meer te doen door de televisie. Ze gaan om 8 uur gaan ze liggen. Dan zet dat kastje aan. En dan begint het. En dan krijg je eerst een praatshow. Ik zeg maar wat, de praatshow. Dus dan ga je niet meer zitten, hoef je niet meer te praten. Als de praatshow er is, dan hoef je niet te praten. Dus dat doe je niet. Nou, daarna krijg je de spelletjesshow. Ja, en wat voor spelletjes? Wat voor spelletjes? 15.000 gulden voor Koba en Kees. Ja, dan ga jij niet voor een dubbeltje zitten dammen. Begrijp je wat ik bedoel? Dus je doet zelf niks meer. Je hoeft niet meer te praten. Je hoeft geen spelletje meer te doen. En dan komt tegen middernacht de erotische show. Dus ik zou niet weten wat je eigenlijk nog... Ik zou het niet weten, hoor. U zult zeggen, kijk jij dan niet? Jawel, ik kijk wel. Jawel, maar ik kijk dan wel naar interessante programma's die ik van tevoren zelf heb uitgezocht. Zoals morgen ben ik vrij en dan zit ik morgen te kijken. U weet nu al wat ik ga zien. Heel interessant programma. Ik heb het van de week uitgestipt bij de gids. Dat is meer een cultureel programma, zou ik maar zeggen. Interessant programma. De voortplanting van de zeevarkens van Malakka. Dat is nou weer mijn hobby. Vorige week heb ik iets gezien van het liefdeleven van de zalm. Prachtig. Prachtig. Een zalm legt 1 miljoen eitjes per jaar. En dat denkt geen hond aan op moederdag. Dat zijn mijn programma's. Een paar weken geleden, mensen... Een paar weken geleden was ik thuis, ook op een middag, geloof ik, een zondagmiddag of zaterdagmiddag, ik weet niet meer. En ik denk toch eens kijken, misschien is er tennis of voetbal en sport, vind ik leuk. Dus ik druk op dat dingetje, zeg. Komt er ineens iets wat ik helemaal niet had verwacht, ook nooit gezien heb. Een show over seks. Op het scherm, op het ding. Nou mensen, ik wist niet wat ik zag. 1,5 uur. En dan vraag ik me af, moet ik daar nou naar kijken? Ik heb daar 1,5 uur gezeten. En daar waren mensen op dat scherm en die praten alleen maar over seks, zeg. Van hoe doe jij het? En hoe doe jij het? En moeilijk. En het is helemaal niet moeilijk. Wij maken het moeilijk, mensen. Een kind kan de was doen, geloof me. Het is niks. Maar ja,
En er was een vent bij en dat was dan zelf de gespreksleider, weet je wel. Hè? En die man, dat was zelf een seksueel. Zelf seksueel. Was zelf een seksueel. Mijn vrouw zegt, wat is dat voor een rare vent? Ik zeg, die man is een seksueel. En die ging iedereen zo, een bedweter eigenlijk, weet je, een bedweter. Hè? Een bedweter. En iedereen begon me te vertellen. Hè? Ik zal het even doen. Ik geef even een dan weet je hoe het ging. Sylvia, jij hebt ons een brief geschreven naar de studio. En dat ging over jouw seksuele moeilijkheden. Hè? En jij hebt moeilijkheden met Jan Willem. Ja, dag Jan Willem. Hoe gaat het, Jan? Oh, goed hoor. Ja. Sylvia, kun je daar iets van vertellen? Is misschien voor de kijkers is dat misschien interessant. Ja, dat kan. Het is zo, ik ging leggen een 3 granen ei. Nee. 3 granen ei. Net hebben we al gehad, een 3 granen ei hebben we gehad. Nee, hebben we gehad. En de kerstboom hebben we ook gehad. Kerstboom hebben we gehad. Van mijn vader, de kiespijn heb ik ook gehad al. Hè? Dat heb ik allemaal gehad. Geluk heb ik van gezongen, ja. Maar wat... Ik ging leggen. En toen dacht ik, Jan Willem gaat ook leggen. Maar toen kwam de aap uit de mouw. En Jan Willem die wou wel, maar hij kon niet. Juist, hij wou wel, maar hij kon niet. Ik kom zo bij je. Wacht even. U bent opa de Haan? Opa de Haan, u heeft het tegenovergestelde van Sylvia, hè? Ik kon wel, maar ik wou niet. Maar mensen, waar zijn we mee bezig? Er zat een juffrouw en die riep maar steeds, ik zweer bij het spiraaltje. Wat kan mij dat schelen? En die zat maar de hele tijd. Ja, maar zeg. Waar zijn we mee bezig? Er zat nog zo'n tante. En die riep maar steeds, en ik ben tegen het huwelijk. Ja, dank je de koekoek met zo'n kop. Mijn grootmoeder had 12 kinderen. Had geen tijd voor seks. Hè? Mensen, luisteren, wie ben ik dat ik dat allemaal zomaar mag zeggen? Luister, het is zo, straks wordt het winter. En dan... En dan zitten we toch weer bij dat kastje te kijken. En dan komen ook weer de mooie programma's terug. De goede programma's komen altijd terug. Ja, de surprise show komt terug. Dat vond ik mooi, met dat janken erbij en zo, weet je wel. En er is altijd iemand die terugkomt uit Australië. Ja. Ze hebben mij ook gevraagd of ik in de surprise show wilde, maar ja, ik doe het niet. Maar ik vind het een leuke show. Maar ik heb toevallig ook een tante die 30 jaar geleden naar Australië is vertrokken. Maar ik moet er toch niet aan denken dat hij ineens weer voor mijn snuffert staat. Dan begint ze weer met die watjes te gooien. Weet je wat ik mooi vond? Zo'n programma als Mies had van de hoofdrol. Dat vind ik nu nog mooi, mensen. Daar ging er een deur open, heb je gezien? Nou, tuurlijk, dat kende heel neer. Dan gaat de deur open, dan komt er iemand binnen en die gaat iemand anders om. Hè?
Dat vind ik altijd leuk. Nu nog, als een deur open gaat en dan komt iemand binnen die je leuk vindt. Dat vind ik goed. Dat vind ik net zoiets als dat er een deur dicht gaat en dan gaat er eentje weg waar je een hekel aan hebt. Maar mensen, nogmaals, televisie is nou eenmaal het medium van deze tijd. Je moet ermee leren leven. Het heeft ons iets laten zien wat niemand ooit eerder zag. Namelijk de derde wereld. De derde wereld. Nu weten we wat het is. Vroeger wisten we niets van die hele wereld. Ik ben nog opgevoed, mensen, met zilverpapier sparen voor de arme kindertjes. Zelf de chocola opvreten. Ja. En als je hem op hebt, die kinderen het papier sturen. Ja, Gelukkig leven we nu in een andere tijd. En de derde wereld, mensen, die hoeven ze voor mij niet de derde wereld te noemen, want er is er maar één. En er is maar één mens op deze aarde. Als ik het zeggen mag, volgens mijn gevoel is dat zo. En overal waar die mensen zijn, waar ook ter wereld, er is maar één ding echt belangrijk. En dat is liefde.